Vader Thomas keek naar de baten in de vol dook, terwijl Bruin hemme aanstaard met ogen de alle pijn van de wereld schenen te dragen, en hij wist op dat moment dat de schenen, en hij wist op dat moment dat de oude Jan alleen en last had gedragen, die het hart van dit verketen dorp voor altijd zou veranderen. De ochtend was hij toen het paard op het dorpsplein Verscheen. 3 dagen waren verstreken sinds Jans eenzame begrafenis, bijgewoond door slechts de morende begrafenisondernemer en de priester die mechanisch gebeden mompelde. Niemand helde, niemand gaf om. Voor Sint Bafo was de oude wiehouder slechts nog een kees die eindelijk rust had gevonden. Maar Brian dacht er anders over. Het dier drafte over de zandweg met een vreemde, bijna menselijke vastberadenheid. Zijn hoven wierpen wolken rood stof op die in de lucht dansten als onrustige geesten. Op zijn rug, vastgebonden met door de tijd versleten leren riemen, droeg hij een pakket dat mysterie en een stille urgentie uitstraalde. En voren gingen de ramen open toen het paard door de smalle straatjes trok. Mevrouw Anna, de meest ruddelzieke naaister van het dorp, verliet haar naaie machine om door het gordijn te gluren. Meneer Pieter, de bakker, kwam uit de winkel met zijn handen nog vol meel, fronsend toen hij het dier herkende. Dat is het paard van Jan, fluisterde hij tegen zijn vrouw, die zich 3 keer achter elkaar kruiste. Brian liet zich niet imponeren door de nieuwsgierige blikken. Hij ging door als een soldaat die een heilige missie volbracht. Zijn bruine ogen schitterden met een verontrustende intelligentie, alsof ze geheimen bewaarden die geen enkele menselijke taal kon uitdrukken. Hij stopte voor de kerk van Sint Bafo, in bescheiden bouwwerk van witte stenen en een rood dak dat weerstand bood aan de tijd en de stormen. De bronzen klok halmde nog na van de middagklok, toen Brian met zijn hoven op de keien sloeg, in ritmisch geluid voortbrengend, dat leek op een wanhopige morsecode. Vader Thomas kwam tevoorschijn uit de koele schaduw van de kerk, zijn zwarte soutijnen rechtzettend, die aan zijn magere lichaam kleefde. Op 52-jarige leeftijd droeg hij in zijn gezicht de sporen van iemand die veel biechten had meegemaakt en weinig wonderen. Zijn blauwe ogen verbleekt door de onbarmhartige zon, ontmoetten de blik van het paard in een moment van wederzijds herkenning. Wat wil je hier, jongen? Vroeg hij, met dezelfde liefdevolle toon waarmee hij alle schepselen van hout behandelde. Brian hinnikte zacht, in melancholisch geluid dat door de lege straatjes van de siesta galmde. Hij schudde zijn hoofd in de richting van het pakket, alsof hij vroeg of iemand eindelijk aandacht wilde schenken aan wat hij al 3 dagen droeg. De kleine menigte die zich geleidelijk vormde, omvatte de gebruikelijke nieuwsgierigen. Mevrouw Anna, met haar rieten waaier, meneer Pieter die nog naar vers brood rook, juf Carla die van de lagere school kwam, en Jan de postbode. Altijd klaar om nieuws door het dorp te verspreiden. Ga je het openmaken of niet, vader? Vroeg Jan, zijn verweerde pet rechtzettend. Dat beest is hier niet voor niets gekomen. Vader Thomas naderde langzaam en stak zijn schrale hand uit naar de leren riemen. Brian bleef onbeweeglijk staan, als een bronzen standbeeld, en stond toe dat de geestelijke zorgvuldig het pakket losmaakte, dat hij over kilometers stoffige weg had gedragen. De stof die de inhoud bedekte, was bevlekt met aarde en iets donkers, dat droog bloed kon zijn. Toen het eindelijk openging, onthulde het eerst een krekelachtige hoed van leer. Iedereen herkende meteen die van Jan, en daarin, zorgvuldig verpakt, menselijke botten die nog steeds verbonden waren door uitgedroogde pezen, en een rustig kruisbeeld dat zwak schitterde in de middagzon. De menigte week terug als een golf die een ros tegenkomt. Mevrouw Anna stootte een gedempte kreet uit, terwijl meneer Pieter een vergeten kindergebedje mompelde. Juf Carla, praktischer, was de eerste die van haar schrik herstelde. We moeten de autoriteiten waarschuwen. Dit zijn stoffelijke resten,
Vader Thomas hield het kruisbeeld vast met trillende vingers. Het was een oud exemplaar van het soort dat oma's aan hun hoofdeinde bewaarden. Het metaal was groen van roest, maar de gegraveerde inscriptie was nog steeds te onderscheiden. Voor mijn geliefde zoon, moge het geloof hem altijd leiden. Moeder Roos, mijn hoed, fluisterde de priester, en voor het eerst in jaren wankelde zijn geloof voor het mysterie dat hij in handen had. Brian hinnikte zacht in geluid dat leek op een stille conversatie tussen hem en de botten die hij zo lang had gedragen. Zijn ogen keken steeds weer naar de weg die leidde naar de droge landerijen, waar Jan zijn laatste jaren had doorgebracht, alsof hij wachtte tot iemand de moed had om zijn sporen tot het einde van het verhaal te volgen. 3 maanden voor dat moment, toen Jan nog ademde en Brian nog een eigenaar had die hem geheimen in zijn oor fluisterde, volgde het leven in Sint-Pavo zijn luie, voorspelbare gang. De oude veehouder verscheen alleen in het dorp als hij proviand moest kopen of een paar woorden met vader Thomas moest wisselen. Gesprekken die altijd kort waren, altijd vol met puntjes die in de lucht hingen als stof dat langzaam neerslaat. Jan Pieter de Vries was 73 jaar oud en had een verhaal dat niemand volledig kende. Hij was meer dan 20 jaar geleden in de regio aangekomen, had een stukje dorre grond aan de rand van het dorp gekocht met geld, waarvan niemand wist waar het vandaan kwam, en had een eenvoudig huis gebouwd waar hij alleen woonde, vergezeld van alleen Brian en geesten die alleen hij kon zien. Hij was een man van weinig woorden en veel stiltes. Wanneer hij sprak, droeg zijn stem het langzaam uitgesproken accent van het diepe platteland, gekruid met een beleefdheid die de dorpelingen verbaasde. Hij kon beter lezen en schrijven dan veel leraren, citeerde gedichten van uit zijn hoofd en liet soms Latijnse woorden vallen die hij ergens had geleerd. Als je meer van zulke ontroerende verhalen wilt blijven volgen, die de geheimen onthullen die verborgen liggen in de harten van eenvoudige mensen in onze streek, vergeet dan niet je te abonneren op het kanaal. Zulke verhalen over verlossing en menselijkheid verdienen het om gedeeld en bewaard te worden voor toekomstige generaties. Maar wat de verderop wonende buren het meest intrigeerde, was zijn band met Brian. Het paard, in volbloed Arabier, met een kastanjebruine vacht, die eruit sprong als goud tegen de dorre achtergrond, gehoorzaamde Jan zonder teugels of sporen. In gebaar, in gefluister, en het dier begreep precies wat zijn eigenaar wilde. Het was een partnerschap dat verder ging dan temmen. Het leek een voorouderlijke vriendschap, bezegeld door afspraken die alleen zij beiden begrepen. Op de warmste middagen, wanneer de zon de streek veranderde in een oven, gingen Jan en Brian op hun mysterieuze wandelingen. Ze volgden altijd dezelfde richting, noordwaarts, waar het terrein nog dorrer werd en waar de voetafdrukken verloren gingen tussen de cactussen en de kronkelige struiken. Ze keerden terug bij zonsondergang, altijd in stilte, altijd met die uitstraling van iemand die zojuist een heilige plicht had vervuld. Mevrouw Anna, die in het dichtstbijzijnde huis woonde, toch nog op 3 kilometer afstand, zweerde dat ze 's nachts de oude man soms alleen hoorde praten. Het waren geen dwaasheden van ouderdom, verzekerde ze, maar lange kalme gesprekken, alsof iemand van de andere kant antwoordde. Hij praat met iemand, ik zweer het bij het leven van mijn moeder, vertelde ze aan iedereen die het wilde horen op de woensdagmarkt. En niet met God, want als je bidt, klinkt de stem anders. Hij praat alsof hij zijn excuses aanbiedt, weet je wel, alsof hij probeert de rekening te vereffenen met iemand. Vader Thomas was de enige in het dorp die een zekere vorm van vertrouwelijkheid met Jan onderhield. Niet bepaald vriendschap, de oude man had een afkeer van te nauwe banden, maar een relatie van wederzijds respect, gebaseerd op biechtgesprekken, die nooit volledig waren,
en absoluut is die onvoldoende lijken. Eenmaal per maand verscheen Jan in de kerk buiten de mistijden. Altijd op woensdag, altijd aan het einde van de middag, wanneer de schaduwen de houten banken begonnen te verzwelgen en de stilte bijna voelbaar werd. Hij knielde neer in de biechtstoel en bleef daar urenlang zitten, soms zo zachtjes pratend dat zelfs vader Thomas de woorden niet kon onderscheiden. Vader, zei hij altijd aan het einde, met die heese stem van iemand die peeptabak rookte. Denkt u dat sommige zonden te groot zijn om vergeven te worden? Er bestaat geen grotere zonde dan Gods barmhartigheid, mijn zoon, antwoordde de priester, volgend het catechismus dat hij in het seminarie had geleerd. En als de zonde niet de mijne is, maar ik hem draag alsof het wel zo is. Het was altijd dezelfde vraag, op iets andere manieren geformuleerd, maar altijd met dezelfde angst geladen. Vader Thomas wist nooit een adequaat antwoord te geven. Er zat iets in Jans toon dat wees op een te diepe pijn om alleen met gebeden en boete te genezen. De ware aard van Jans kwelling begon zich te openbaren op een septembermiddag, toen de droogte de streek had veranderd in een woestijn van steen en doornen. Hij verscheen eerder dan gewoonlijk in de kerk, met bruin bouten vastgebonden, en vroeg om met de priester te praten, van de biechtstoel. Vader Thomas, zei hij, zijn hoed afzettend, en deze in zijn geharde handen verfrommelend. Gelooft u dat de doden gerechtigheid kunnen eisen? De priester bestudeerde het gerimpelde gezicht van de veehoeder, op zoek naar tekenen van waanzin of waanvoorstellingen. Hij vond alleen een pijnlijke helderheid, alsof elk woord een stuk van zijn ziel kostte. Gods gerechtigheid is volmaakt, Jan. De doden vinden vrede in de Heer. Daar heb ik het niet over. Jan boog zich voorover en verlaagde zijn stem nog verder. En als een man is gestorven, zonder dat iemand weet waar hij begraven ligt, en als zijn familie jarenlang heeft gezocht, heeft gehuild, zonder fatsoenlijk rouw te kunnen bedrijven. Kent u iemand in zo'n situatie? Jan zweeg zo lang dat vader Thomas dacht dat hij de vraag was vergeten. Buiten hinnikte Brian zachtjes, alsof hij op afstand deelnam aan het gesprek. Vader, zei hij uiteindelijk, met een stem die van verleek te komen. 25 jaar geleden was ik niet de man die u vandaag kent. Ik was jong, vol woede, en ik werkte voor mensen die geen respect hadden voor het leven van anderen. Het hart van vader Thomas versnelde. Na jaren van onvolledige biechtgesprekken leek Jan eindelijk bereid om de kist met geheimen te openen. Ga verder, mijn zoon. Er was een jongeman, niet ouder dan 20, zoon van een gezin van kleine handelaars, uit een dorpje verderop. Hij was in de problemen gekomen met de verkeerde mensen, had kookschulden, dat soort dingen dat jonge mannen doen als ze denken slimmer te zijn dan de wereld. Jan hield een lange pauze, alsof elk woord dat hij zou zeggen zorgvuldig afgewogen moest worden. De mannen voor wie ik werkte, stuurden mij om hem een lesje te leren. Alleen dat, begrijpt u, een lesje om hem te leren, zich niet te mengen, waar hij zich niet moest mengen. Maar het liep verkeerd, de stem van de oude veehoeder brak. Voor het eerst sinds vader Thomas hem kende, zag hij tranen over zijn door de zon geteisterde gezicht stromen. De jongeman schrok, probeerde te rennen, struikelde over een steen en stootte zijn hoofd. Het was een ongeluk, vader. Ik zweer het bij het graf van mijn moeder. Het was een ongeluk, maar hij stierf ter plekke, en ik raakte in paniek. Wat hebt u gedaan, Jan? Ik heb het lichaam begraven in het bos, ver weg van alles. Ik dacht dat het beter zou zijn, dat de familie het met de tijd zou vergeten. Maar ze zijn het niet vergeten, vader. Tot op de dag van vandaag, 25 jaar later, steekt zijn moeder een kaars aan in een kerk in een dorpje verderop, in de hoop dat haar zoon terug naar huis komt. Vader Thomas voelde de zwaarte van de bekentenis
als een steen op zijn maag. Al die jaren had Jan het gewicht gedragen van een ongelukkige dood, die veranderd was in een mysterieuze verdwijning. En hoe weet u dat zijn moeder nog steeds naar hem zoekt? Omdat ik erheen ga, vader. Elke maand maken Brian en ik de reis naar dat dorpje verderop. Ik blijf op afstand en zie haar kaarsen aansteken, bidden, huilen. Het is mijn boetedoening, het minste wat ik kan doen. Waarom heeft u de waarheid nooit verteld? Jan zuchtte diep en zette zijn hoed weer op, omdat de mannen voor wie ik werkte toen zeiden dat als ik iets zou vertellen, ze ook mijn familie zouden achtervolgen. Ik was jong, vader, ik was bang. En later was er zoveel tijd verstreken, dat het leek alsof het erger zou zijn om het te vertellen. Hoe leg je 25 jaar stilte uit, maar nu wilt u het wel vertellen. Nu ben ik oud, vader. Ik voel dat mijn tijd bijna voorbij is. En ik kan niet sterven met deze last op mijn geweten. De moeder van de jongen heeft het recht om de waarheid te weten, om haar zoon fatsoenlijk te begraven, om de rouw te verwerken, die ze nooit heeft kunnen verwerken. Vader Thomas zweeg, denkend over de enorme bekentenis. Buiten stampte Brian met zijn hoeven op het plaveisel, een ritmisch geluid, dat leek op het tellen van de seconden, die voelden als uren. Waar ligt het lichaam, Jan? Ongeveer 15 kilometer van mijn huis, in een verborgen grot, tussen twee bergen. Ik heb de plek gemarkeerd met stenen, in de vorm van een kruis. Elke maand ga ik erheen, ruim ik het terrein op, bid ik in Onze Vader. Het is alles wat ik voor hem kan doen. En wat bent u van plan om nu te doen? Jan stond langzaam op, zijn knieën kraakten als droge takken. Ik ga de botten halen, vader. Ik breng ze naar u toe, zodat ze fatsoenlijk aan de familie kunnen worden overhandigd. Ik heb alleen nog een paar dagen nodig om moed te verzamelen. Jan, begrijpt u dat dit juridische consequenties kan hebben? Jazeker, maar sommige dingen zijn belangrijker dan de consequenties. De rust van mijn ziel is daar één van. De oude veeboer liep langzaam maar vastberaden naar de kerk ter. Voordat hij wegging, draaide hij zich nog een keer om naar de priester. Nog iets, vader Thomas, als er iets met me gebeurt voordat ik dit goed kan maken. Brian weet waar de jongen begraven ligt. Hij heeft me altijd vergezeld als ik erheen ging. Als ik sterf voordat ik deze kwestie heb opgelost, vertrouw dan op mijn paard. Hij weet wat hij moet doen. 2 weken later verscheen Jan niet voor zijn maandelijkse biecht. Vader Thomas wachtte tot na 8 uur avonds, toen er geen natuurlijk licht meer door de ramen van de kerk scheen. De volgende dag stuurde hij Jan de postbode om te kijken hoe het met de oude veeboer ging. Jan kwam terug met het nieuws dat de hele stad verwachtte, maar niemand wilde horen. Jan was dood aangetroffen in zijn bed, kennelijk in natuurlijke dood. Naast hem op de grond lag Brian, het lichaam bewakend als een trouwe hond. De begrafenis werd voor de volgende dag gepland. Vader Thomas bereidde een eenvoudige, maar waardige ceremonie voor. Hij hoopte dat minstens enkele buren zouden komen, ook al hielden ze niet zo van Jan. Respect voor de doden was heilig in de streek, maar niemand kwam. Alleen de grafdelver, een Noorsman, die zijn werk met mechanische efficiëntie deed, en de priester zelf, die gebeden murmelde, terwijl de aarde op de eenvoudige kist van hardhout viel. Brian bleef op afstand, alles gadeslagen met die intelligente ogen die leken te begrijpen wat er gebeurde. Toen alles klaar was, naderde het paard het graf. Het snuffelde aan de verse aarde, hinnikte zachtjes in een geluid dat leek op een afscheid. Daarna, verrassend genoeg, draaide het zich om en ging richting het noorden, naar de droge gronden, waar het jarenlang met zijn eigenaar had geleefd. Vader Thomas ging met een zwaar hart,
terug naar de kerk. Jan had zijn geheim met zich meegenomen naar het graf. En nu zou een familie in dat dorpje verderop blijven kaarsen aansteken voor een zoon die nooit meer naar huis zou terugkeren. De rechtvaardigheid die de oude veeboer zo graag wilde herstellen, zou voor altijd onvoltooid blijven. Maar Brian had andere plannen. 3 dagen lang verdween het paard volledig. Sommige dorpelingen zagen hem rondwalen op de wegen naar het noorden. Altijd alleen, altijd met die vreemde vastberadenheid die al zijn bewegingen kenmerkte. Mevrouw Anna zweerde dat ze hem ergens ver weg de grond had zien omwoelen, maar niemand hechtte veel belang aan haar verhaal. Op de 3e dag verscheen Brian weer in het dorp met zijn mysterieuze pakket. Nu voor de kerk met de botten eindelijk in het zonlicht, begreep vader Thomas de ware omvang van de loyaliteit van het dier. Jan was gestorven voordat hij zijn laatste missie had voltooid, maar Brian had besloten het werk van zijn eigenaar af te maken. Mijn God, fluisterde de priester, het roestige kruisbeeld vasthoudend, hij heeft het echt gedaan. De menigte was onrustig, iedereen bood zijn theorie aan over de mysterieuze botten, maar vader Thomas wist precies wat er moest gebeuren. Hij keek in de ogen van Brian en zag daar een bijna menselijke intelligentie, een vastberadenheid die de grenzen tussen de soorten oversteeg. Ik ga de autoriteiten bellen, zei juf Carla, altijd praktisch in buitengewone situaties. Nee, onderbrak de priester met een vastberadenheid die iedereen verraste. Eerst gaan we uitvinden wie deze persoon is. Dit kruisbeeld heeft een inscriptie. Dat kan de sleutel zijn om de stoffelijke resten te identificeren. Jan de postbode, die behalve postbode ook een ongeneeslijke nieuwsgierige was, kwam dichterbij om het voorwerp van dichtbij te bekijken. Voor mijn geliefde zoon, moge het geloof hem altijd leiden. Moeder Roos, las hij hardop voor. Het is een gewone naam, maar dit kruis is oud. Misschien wel 20, 30 jaar oud. 25, mompelde vader Thomas, maar alleen Brian scheen het te horen. Het dier hinnikte zachtjes, een geluid dat de aandacht van alle aanwezigen begon te trekken. Het was geen gewoon hinniken, er zat een vreemde muzikaliteit in, bijna alsof Brian probeerde te communiceren in een taal die de mensen waren vergeten te begrijpen. Dat beest probeert iets te zeggen, merkte meneer Pieter op, terwijl hij aan zijn grijze baard krabde. Dieren praten niet, antwoordde mevrouw Anna, hoewel haar stem minder overtuigd klonk dan haar woorden. Niet met woorden, zei vader Thomas, het gedrag van Brian aandachtig observerend, maar soms communiceren, zo op andere manier. Het paard had zich zo gepositioneerd, dat iedereen hem duidelijk kon zien. Toen begon hij een soort rituele dans, zijn hoofd tegen de grond slaand in een specifieke volgorde. 3 langzame slagen, 5 snelle, weer 3 langzame. Hij herhaalde het patroon verschillende keren, kijkend afwisselend naar de beenderen en naar de weg die naar het noorden leidde. Hij wil dat iemand met hem meekomt, begreep juf Carla plotseling. Hij probeert ons ergens naartoe te leiden. Nergens heen, protesteerde Jan de postbode. Dat zijn oude botten mensen, het kan iedereen zijn die jaren geleden gestorven is. Waarom geven jullie zoveel geloof aan wat een paard doet? Maar vader Thomas had al een beslissing genomen. De bekentenis van Jan Egode in zijn geheugen als een onvoltooide gebed. De oude veehonder was gestorven voordat hij zijn missie van verlossing had voltooid, maar misschien was het nog steeds mogelijk om het goede te doen. Ik ga met hem mee, kondigde hij aan tot ieders verbazing. Vader,
Meent u dat serieus? Vroeg mevrouw Anna. Het is gevaarlijk om een dier te volgen in de streek. En als het een valstrik is. Een valstrik van wie, Anna? Jan is dood. Bruin is gewoon een paard dat iets wil laten zien. En ik voel dat ik moet zien wat het is. De discussie duurde nog een paar minuten, maar de vastberadenheid van de priester was onwrikbaar.